kunnen trösten, geest van waarheid, al ten woord en de jaarste schat is van goeie, geef van je onwoordloos. Zuiver ons van over en het en weet ons ziel goeie. Heilig God, heilig machtige, heilig ontzettend onverloos. Heilige God, heilige machtige, heilige ontzettend onverloos. Heilige God, heilige machtige, heilige ontzettend onverloos. Heilige Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Nou en altijd en tot een eeuwigheid. Amen. Alle heilige eenheid onverloos. De heilige God van zondes. Deze vergeving van ons overtredingen. Heilige geschinkte geest van zwakke loop in de naam van God. Heer ontferm u. Heilige Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Nou en altijd en tot een eeuwigheid. Amen. Onze Vader met de hemel is, laat het naam geheiligd worden, laat het koninkrijk komen, laat het wil geschieden, zoals in de hemel en zo ook in de aarde. Geef ons vandaag ons dagelijkse brood en vergeef ons onze schulden, zoals ons onze schuldenaars vergeven. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van het böse. Nadat uw koninkrijk en kracht en heerlijkheid aan uw Vader en Zoon en Heilige Geest, nou en altijd en tot een eeuwigheid. Amen. Heer ontferm, Heer ontferm, Heer ontferm u. Heer ontferm, Heer ontferm, Heer ontferm. Heer ontferm, Heer ontferm, Heer ontferm u. Heer ontferm, Heer ontferm, Heer ontferm.
Soos die grond op die aarde gebreek word, is die beker met bloedryk gestrooi. Want op U is my oë, Here, U het my opgestel, neem my siel weg nie, bewaar my skrif, wat hulle op my gestel het, en struikel op my, wat weteloos is bly, die sondag sal hulle op eie gevang, ek is op my eie, totdat ek verby gaan, met my stem te Here aangeroep, met my stem te Here gesmeek, ek sal my smeek doen voor my stort, ek sal my nood vir hom bekend maak, toe my gees my gegee het U my weer geken, juist op die pad waarop ek gegaan het hulle eindelijk 'n strik vir my gestel. Ek het na regs gekyk en gesien, maar daar was niemand wat my geken het nie. Vlug was vir my verlore, en daar's niemand wat vir my siel omgee nie. Ek het U aangeroep, Here, ek het gesê, U is my hoop, my deel in die land van die lewendes. Luister na my smeking, want ek is uitermate verneder. Red my van my vervolgers, want hulle is te sterk vir my. Bly my siel in die gevangenis om U naam en erkentenis te bely. Deur U kruis o Christus verlossen, is die mag van die dood vernietig, en die bedrog van die duivel tot niet gemaakt. Die geslag van die mens is die geloof verlos, en met die dade tijden die rechtvaardige sal op my wag tot U my beloon. Die alles verlig, deur U omstandighede, en die paradijs is geopen, Here skepping prys U, en met die dade tijden en die liefdeslik U aangeroep, Here, Here hoor my stem. Ek verheerlik die mag van die Vader en die Seun, en besing die gesag van die Heilige Gees, die onverdeelde ongeskaapte Godheid, die tweede en derde wese, wat heers tot in ewigheid. Die rechtvaardige sal laat U ore let op die stem van my smeking. Ons verheer kostbare kruis o Christus, en die opstandingsing verheerlik ons, wanneer U wonde is ons allemaal genees. As U Here ongerechtighede in gedagtenis hou, Here, wie sal bestaan, want by U is daar verzoening. Vanaf die kelder as die son gestraal, o Heer, toe die uit op die wet Abraham vrienden getoon het, dat U die afskynsel van die heerlijkheid is, die kan jy goedhartigheid die menselijke natuur aangeneem het. Daarom verheerlik ons die mensziel is bestel, o almachtige Jesus, die verlosser van ons zielen. Om U naam wil ek op U gewag, Here. My siel het gewag op U woord, my siel het gehoop op die Here. Aandag verheer die hemels engele, o Christus, en vier staan en sterwe, die vreeswekkende goddelikheid straal van
Is
Wij zijn oneindig van je heerlijkheid van ons sterke die ons leidt en zalige Vader Jezus Christus. Dat ons geboren bij zo'n ondergang in jaren wachten. Zing onze lofgezang aan tot Vader, Zoon en Heilige Geest. Dit waren niet altijd nog wijze stemmen zingen wordt. O zin van God nieuwe schenkende, daarom verheerlijk die wereld die. Laat ons aandacht hier, vrede voor allemaal. Wij zijn Jacob Junon, en zesde toeren die er is koning, en op het meeste kwartier. Hier is koning, en op met majesteit bekleed. Die het om die kracht kwartier omhoog. Hier is koning, en op met majesteit bekleed. God in die wereld gevestigd wat die zal wankelen. Hier is koning, en op met majesteit bekleed. Heiligheid pas mij uitzeren tot de lengte van de dag. Hier is koning, en op met majesteit bekleed. Hier is koning, en op met majesteit bekleed. Laat ons zingen als jullie ziel, en als jullie verstand, laat ons zingen. Heer, verren niet. Almachtige Heer, God van ons Vader, ons bidt u oor ons leesbare harte. Heer, verren niet. Wees ons barmhartig, o God, volgens uw groot barmhartigheid. Ons bidt u oor ons leesbare harte. Heer, verren niet.
Heer dadig op hele volk en wacht op die rijke barmhartigheid. Want U is de barmhartige, menslievende God. En dat U stuurt ons de dag omhoog door die Vader, die Zoon en die Heilige Geest. Nou altijd en tot in eeuwigheid. Amen. Heer, dat ons verdraagt ons zonde bewaar. Loofwaardig is U, Heer, God van ons vaders. En geprijsd en heerlijk is uw naam tot in eeuwigheid. Amen. Laat uw barmhartigheid door ons Jezus ons opgesteld worden op U. Loofwaardig is uw Heer, mij geboren. Loofwaardig is uw meester, Jezus, die geboren. Loofwaardig is uw heilige vruchtelijke die geboren. Uw barmhartigheid is tot in eeuwigheid. Laat vaak die werken van uw handen. U komt door die lofprijs, U komt door die overstaan. U komt door die heerlijkheid. Vader, Zoon en Heilige Geest, nou en altijd en tot in eeuwigheid. Amen. Laat ons aangroeien door die Heer volledig. Heer, ontferm U. Help ons, red ons, ontferm ons, en bewaar ons door God die genade. Heer, ontferm U. Dat U al volmaakt, heilig, vreedzaam en zonder zonde mag wees, trouw ons die Heer. Schenk het goeie. O engel van vrede, de getrouwe gids en broeder van ons ziel en lichamen, vrouw ons die Heer. Schenk het goeie. O vergifnis en kwijtschelding van ons zondes en oortredingen, vrouw ons
hebben verwachten van menselijke hulp, maar wachten op uw barmhartigheid en afwachten op uw verlossing. We moeten het alle tijd op genade vandaag in alle vijandige werken van de tijd dat die eindige dag is in Jozef Christus. Geloof in vergeven, zijn heerschappij van uw koninkrijk, van de Vader en de Ziel en de Heilige Geest, nu en altijd tot de eeuwigheid. Amen.
eeuwigheid verborgen aan in de onbekende serie. En hier jouw wordt zo hard door viel toekomst. En onvermengde het conflict gewoon. In het hek van ons vrijwillig nieuwe samenvang. Dat het leiders geschapen weer opgewekt. In ons zielen die dood verlost. Wij zijn wakker stil. Gezegend zij wat is Christus ons ware God, en we altijd in tot de eeuwigheid. Amen. Mag die Heer door die heiligheid ontvangen door heilbare voedselbouw, geloof Christen, samen met de heilige kerk, verzegd tot de eeuwigheid. O heilige Theotokos, red ons. Ieder waardig die geeft en onvergelijkelijk glorierijker als die serafim. Het die ongeschonden God die wordt gewaar. Maar Theotokos ons verheerlijk lief. Eer aan Christus God ons hoop, eer aan u. Eer aan de Vader en aan de Zoon en aan de Heilige Geest. Nou en altijd tot de eeuwigheid. Amen. Eer ontferm, Eer ontferm, Eer ontferm u. Vader, Zoon. Mag hij wat opgestaan uit de doden en op die berg Tabor voor zijn discipels verheerlijk is Christus ons ware God, die de gebeden van zijn handen bevlekt aan schuldige heilige moeder, van die heilige Maria de Egyptenaar, van die heilige aartsdiaken Laurentius wat ons vandaag gedenkt, van die heilige rechtvaardige voorouders van God, Joachim en Anna, en van al die heiliges, onder ons op verder ons reed, want hij is goed in